Maar ja, wat is dan een van die dingen die jullie op het eiland laten en niet meenemen naar de Ziggo Dome? Nou ja, god, wat vind ik een moeilijke vraag. Ja. We nemen eigenlijk alles en iedereen mee. Personeel gaat mee, er gaan heel veel eilanders mee, de boot gaat mee. Ja, maar heel veel geheimen laten we daar. Ja, onze geheimen laten we daar. Ja. Wat wel heel leuk is, denk ik, is dat we het beetje het juttersgebeuren mee gaan nemen. Ja. Dat speelt zich natuurlijk voornamelijk in de winter af. Dat maken de meeste toeristen natuurlijk nooit mee. En dat zal wel een aanzienlijk onderdeel zijn van onze show. Dus als je het dan hebt over geheimen, denk ik dat dat wel een goede is. Die nemen we wel mee. Ja. Heel veel mensen denken dat de Schelling alleen maar toerisme is. Maar er wonen denk ik wel 500, 600 mensen die op zee zitten. Hè? Die varen gewoon, zitten in de bagger, offshore, pijpenleggers, zo geen bagger, heel bergers. We hebben ook de beroemde wrakvissers hebben we nog op de Schelling. En dus dat zijn aspecten die mensen in de zomer niet echt opvalt, zeg maar. En die er wel zijn. En daar gaan we wel iets mee doen in de show. We krijgen een onderdeel in het Terschelling gevoel. Ja, we hebben de afterparty op de boot. En dat wordt nog wat. Want dan gaan we om 1:30 vertrekken uit Harlingen. En dan hebben we van het autodek omgetoverd tot een grote dance tent. En dan laten we ons drijven naar de Schelling, zeg maar. We gaan het in vertraagde in slow motion laten we ons afzakken naar het eiland, zeg maar. 1200 mensen mogen er mee. Ja. Maar ja, 1000 man vanaf het eiland. Dus dat is nog 200 man die echt tekeer kunnen. Er zijn ook al heel veel mensen die echt de Schelling-fan zijn. Die hebben een huisje geboekt. Die gaan eerst naar de Schelling. Die gaan dan met de boot mee, met de bus naar Amsterdam, met de bus weer terug. En dan de afterparty weer op de Schelling. En die gaan dan diezelfde dag ook weer terug naar Harlingen. Ja. Maar dat zijn wel de echte diehards, hoor. Ja. Maar die willen het ook meemaken. Ja, ik snap dat wel.